Eeuwen geleden trokken de oude Germanen hun houten schepen op het land. En die schepen werden dan op boomstammen gezet en over het land heen gerold. En waarom deden ze dat? Die schepen die verbeelden eigenlijk een uitnodiging aan de god van de zee om mee te doen aan de winterfeesten. Die schepen op boomstammen die kregen later een Latijnse naam, Carris Navalis. En zie daar één mogelijke verklaring voor de herkomst van het woord carnaval. Moderne versies van die wagens van weleer, die zien we onder meer hier in Serenhoek. Het Perenhad tijdens het kindercarnaval. Vandaag kindercarnaval. Hoe belangrijk is dat? Ja, het kindercarnaval dat is een van de belangrijkste elementen van de carnaval. Want dat is de kweekvijver voor de toekomst natuurlijk. Dat moet over een aantal jaren moet dat morgenmiddag, zondagmiddag, door de straten van Perenhad gaan. Op grote wagens en loopgroepen. Dus heel belangrijk. Nou, we gaan volgend jaar naar de middelbare school. En we gaan uitbeelden dat we eigenlijk... Eerst moesten we heel erg zwaar tillen aan de boeken. Maar nu hebben we zoveel tablets en iPads dat het nu niet meer moet. Hey, en wat gaan jullie precies uitbeelden vandaag? Dat we boevenzakken naar de geldwagen gaan halen. Oh, jullie gaan de geldwagen overvallen. Ja. We gaan het zo meteen zien. Ja. De Highland Games, de Schotse Highland Games. De Highland Games. Een beetje verder kijken, dan kan je het wel goed zien. Oké, en wat betekent dat precies, die Highland Games? Ja, dan gaan de Schotsen allemaal zware dingen doen en optillen en alles. Zagen. Ja. Opstappen voor leren. Hele zware dingen waar je veel kracht voor nodig hebt. Wij zijn vandaag, we zijn nummer 13, we komen uit de ruimte. Je moet er niet te zwaar aan tillen. En dan zal je straks ook merken, de raket kan omhoog, kan omlaag. Mijn dochter is de astronaut, wij zijn de aliens, dat is algemeen bekend thuis. En we gaan er iets leuks van maken. Hoe lang zijn jullie bezig geweest met dit te bouwen? Ja, elke keer een uurtje, een avontuurtje. En ja, vanaf een oud en nieuw denk ik dat we eigenlijk een beetje begonnen zijn. Ja, goed, het is allemaal alleen werk, maar ja, de groep viel een beetje op elkaar. Dus ja, het is, ik had het beloofd aan mijn dochter, dus ja, dan moet je toch gaan bouwen. En ja, dit is het resultaat. Ja, dan kom je er niet meer onderuit, hè? Niet meer onderuit, nee. Is het voor het eerst dat je meedoet? Nee, ik doe al vaker mee. Maar het is wel lang geleden. Maar... Je wilde per se meedoen dit jaar. Nou, niet per se, maar ik vond het wel leuk. Dit jaar hebben we 54 deelnemers in de optocht, verdeeld over een aantal groepen. Andere jaren het zat in de lift en vorig jaar hadden we er zelfs 100. Maar ja, het ligt natuurlijk wel eens aan de grootte van de groep. Soms hebben we groepen met heel veel kinderen, bijvoorbeeld een hele schoolklas die meedoet, heel voetbalelftal wat meedoet. En dat zijn eigenlijk voornamelijk de deelnemers van de kinderoptocht. Hoe ziet het eruit tot dusver? Ja, het is altijd gewoon heel erg leuk. En al die kinderen die gewoon leuk meedoen. En hier hebben we groep 8 die voorbij komt met allemaal leuke ideeën. Het is gewoon heel erg leuk. Beetje moeilijk om te jureren, denk ik, of niet? Ja, heel moeilijk. Ja. Er loopt natuurlijk iemand mee van 4 jaar en iemand van 12 jaar. Dus ja, dat is niet makkelijk, maar als ze er maar plezier in hebben. Iedereen die wint straks iets, dus dat is altijd goed. Wij hebben hier in het dorp hebben we nieuwe buurtbussen. Dus daarom dachten we, dan doen we dit. Dat is een goed idee, zeg. Ja, En iedereen kan instappen? iedereen. Kost geen geld? Nee, Gratis met het openbaar vervoer. ja, Dat hoor je niet zo vaak, hè? nee. Ja, geweldig. Ik denk dat ik volgend jaar ook wel mee ga doen. Ja, dat ben ik serieus. Ik bedoel, lekker bouwen en lekker doen. En de kinderen de kans geven om later door te groeien naar de grote optocht. Geweldig. Altijd leuk, het kindercarnaval. Altijd leuk. Stuk gezellig. En ja, die kids hebben dat in zin en ze hebben het zelf ook naar je zin. We leren mensen zwemmen. Waarom is dat nodig? Ja. Zwemmen! Omdat ze nog niet kunnen zwemmen. Nee. Daar hebben jullie ook allemaal nog een blote kont op geplakt. Ja. Laat eens even zien.
vast. Net wachten maar planten. Kan je hem daar op de kar planten? Op de kar. Zet hem er maar op. Ja. Hey, super. Staat hij er goed op, Janna? Ik hoop het. Hoe reageren de mensen tot dusver? Leuk, gezellig. Het is hartstikke mooi weer dus. Nou, je hebt ook wat lekkers bij, hè? Ik ben bijna leeg. Ben je bijna los van de spacecake? Ik vee maar in. Nou, ik zal het proberen. Oké. Hey, de kleine er ook al bij, want jong geleerd. Is oud verkeerd, ja. Is oud geleerd, ja. We vieren nu voor de 53e jaar carnaval op Zeeroek. Ja, ik zit er 27 jaar in. Ik weet niet beter als we hebben een kinderoptocht. Maar het is in een van de eerste jaren al ontstaan. Dus ze hebben een paar jaar gedraaid met alleen een enkele optocht. En ja, heel snel zijn ze eigenlijk begonnen met de kinderoptocht. Dus eigenlijk de kinderen van toen, ja, die hebben nu de pensioengerechtigde leeftijd al behaald. Ja, dat zijn de mensen die nu in de stichting zitten, 27 jaar zeg maar. En volgend jaar weer gewoon kindercarnaval in het Pergat. Absoluut, volgend jaar kindercarnaval in het Pergat. Zeker weten.